Goeien en welkom bij Jongpraters. Ik sta maar een uur aan tafel met het beste stedelid van Friesland. En dat is net eens mijn persoonlijke opvatting, maar die van de Friese stedeleden zelfs. Ik praat met haar over de politiek, haar drijfveren en over haarzelfs. Want 8 uur is dit Jongpraters, live te jaren op radio en te zien op Omroep Live. En mijn gast is, dat begrijp je hem, Anja Haga, listloeker van de ChristenUnie. Goeien en welkom. Hoi, goeien. Beste stedelid. Wat gebeurde er met jou dat je jaren dat die titel van jou weer? Ja, ik wie perplex eigenlijk. Ik wist op dat moment net meer wat ik zeggen moest. Maar ik vond het wel fantastisch, want ik kreeg eerst de prijs voor de stedelid met de meeste kennis. Dus toen hier ik die prijs in ontvangst nam en dan steerde hij bij zijn tafeltje. En ik dacht, nou fantastisch, ik zie naar die beker. En ik wie wat allerlei wat er gebeurde, steeds maar. Want ik wie me ontfocussen op die beker. En toen werd ik nog een keer naar vangen op voor die orenprijs, de hoofdprijs, steeds maar. Ja, de overal verkiezing van beste stedelid van Friesland. Ja, dat wie fantastisch. Ga je verzinnen? Nou ja, de collega's zeiden dat ken ik net hoe mezelf zezen natuurlijk. Maar dus, het somt dan denk ik wel van argumenten waarom. Van tevoren hier ik niks hoe je het eigenlijk. Meesten gaan een formulier als je het krijgen en kon dat invullen. En nou ja, dan wordt dat bekendmaken. En nadat die het zijn meesten, ja, terug, ik heb die stemd, hij has het goed in. En ja, dan jest het steeds maar. Maar of het terug is, ja, dat moet je net op mij vragen. Nou, er zit misschien ook wel iets in van de gunfactor of zo, om het zo maar te zeggen. Want het is wel een. Als je sjoggen naar de mensen die erin zitten, dat ben wat oudere, bezadigde mensen vaak. En dan komt er zo'n jong frommers in eens tussen terug. En die krijgt dan ik nog het predicaat van beste stedelid. Ja, of dat het is. Wat ze zeiden. De commissaris die had een verhaaltje hoon van dat ik mijn verhaal duidelijk hoor en dat ik weet waar ik het hoe ga. En nou ja, zal ik wel een gunfactor bij zitten. Maar ja, dat moet je toch echt onder collega's vragen. Ik vind het heel raar om dat op jezelf te zeggen. Nodig, maar ben je wel fanatiek als stedelid? Ja, ik ben wel fanatiek. Als ik iets doe, dan wil ik het er goed van. Dus ik denk, ik ben er wel vol van gaan, absoluut. Ja, en waar uitert hem dat in? Dat nou de ja, nacht uit studeren op die beleidsnotities? Nou, dat eigenlijk net zozeer. Maar wel, ik heb bijvoorbeeld Fjouwerien. Ik werk in het bedrijfsleven. En toen dacht ik van, ja, dit is het echt net helemaal. En de politiek, ik wie toen commissielid. En dat vond ik fantastisch. En toen had ik mijn baan op zijn in het bedrijfsleven. En dan ben ik fulltime voor de politiek gaan. En toen wie ik nog 10 stedelid. Maar gelukkig waard ik dat toen ook. Omdat ik troscode steeds maar. En nou ja, toen ben ik er vol van gaan. Maar wat een gok. Dat wie een hele gok, je ja. Op zitten en we hebben van de week al leerd dat stedelid wezen, dat is een zeer eerbare baan die een soort tijd kost, maar die het net een soort qua vergoeding opsmiet. Nee, het is een aardig ietsje van erbij, misschien een dag in de week de vergoeding en dan houdt het haast op. Ja, dat is zo. En dat wie financieel echt een hele enorme achteruitgang. Maar ik dacht toen op dat moment, nou ja, ik zit net op het goede paad. Als ik dit doe tot mijn pensioen, dan nee, dat is het net. En ik wil later, als ik oud ben, wel weer omschunnen denken, wat ga ik van mijn leven maken? Kan ik daar trots op wezen? Ga ik die en wat ik vind dat belangrijk is? En toen dacht ik, in de politiek kan ik echt wel betekenen. Dus ik ga ervoor. Ja. En als ze wezen maakt, dan komt het goed. En ik jou dat God mijn leven leidt. En ik denk, als hij wil dat ik stedelid word, dan word ik dat. En dan is maar net. En dan komt er wel wat oors op mijn paard. Dat is mooi dat je het formuleren, maar dan zit ik heel praktisch. Maar dat is kwestie, mat ik banen. Of roken dan, de kachel met banen. Ja. Nou ja, financieel koe dat ook. Want als inderdaad, als je de keuze net haalt, dan kan dat net. Maar dat koe al. Dus al is het dan wel financiële aderlating, maar dat konden wij wel dragen. Dus mijn man die stiepen mij er heel erg in en die zei, doe dat. En wie is maar de droomveer, ik wil stedelid worden, want je wint toen nog commissielid. Mm-hmm. En is de missie dus nou slagen? Of gaat die missie volle verder? Ik wil eigenlijk in de Tweede Kamer, want daar win je kandidaat voor. Ik wil in de Tweede Kamer op het landelijk met de ChristenUnie vertegenwoordigen. Nou, voor mij is mijn droomveer dat ik iets nuttigs doen wil. En dat ik iets van mijn omjouwing doen wil, iets betekenen wil. En zij is het rond dat ik in de steden te landen kan. En dat vind ik een fantastisch plak. En dat vind ik nog steeds. Dus, en de Tweede Kamer, ja, dat is echt een fantastisch plak. Maar kom ik even hoe nuttig jouw broek dat doet? Is Tweede Kamer net nog nuttiger als de steden? Nou, ik denk dat beide heel nuttig is. Riedswerk is nuttig, stedenwerk is nuttig, Tweede Kamerlid is nuttig. Het is al je nuttig. Het is al je op een gebied waar je mee bezig bent. Maar ik vind je net nuttiger als de oren. Nee, helemaal net. Dus ik lood er in dat je
wat je doet, maar ik gewoon goed van. En daarvan gaan. En, en net denken van, en wat wil ik hierna of later? Je zat er niet in, dan ben je alleen maar bezig met letter. En ik probeer bezig te wezen met wat ik nou doe. En dat goed te doen. En dan zul je letter wel weer. Ja. Je zei, ik had het idee dat God mijn leven stuurt. Ja. Hoe gebeurt dat correct? Ja, ik geloof dat God een plan met ons leven had. En voor iedereen, dat voor iedereen wel helder is hoe het leven eruit ziet. Maar dat wil net zeggen dat je dus niks zelf dwam had. Want als je op de bank zit en blauw, gebeurt er echt niks. Dus het is echt een in vertrouwen leven. Dus voor mij is dat ik dicht bij God leef. En dat ik daarvoor bid van of ik de goede keuzes maak. En dan merk ik echt dat mij jong wordt. Dat ik de goede keuzes maak. En soms gebeuren er echt dingen in je leven dat je denkt, dit hier toch oorsmaat. Nou, waarom rint het nou zo? Je kan net alles van tevoren goed voorspellen. Maar uiteindelijk denk ik wel dat God dat leidt. En ook als het oors rint, al jezelf soms stinken. Maar in een soort van predestinatie, dat alles al voorbestemd is hoe het je leven verinneren zal? Ja en nee. Ik vind dat is wel een heel ingewikkelde vraag. We gingen wel heel echt het jip gelijk. Maar ik geloof wel Ga je dat... een hekel aan toch? Nee, ik geloof wel dat God inderdaad... die had een plan met je leven. Dat geloof ik al. Maar ik geloof ook dat je daar zelf een stukje... eigen verantwoordelijkheid in had. Want ooit ben ik een soort marionet... die eigenlijk niks meer in te brengen had. Zelf keuzes als mens. Je mag er wel zelf keuzes maken. En ik denk ook dat God wil dat je dat doet. En dat je daarin ook je laat kennen van... hoe zie je dan in het leven? En hoe maak je je keuzes? En van waaruit doe je dat? Doe je dat alleen voor jezelf? Of ik verordenen? Nu het vertrouwen? Of, en ik probeer dat wel te doen vanuit vertrouwen op mijn God, zeg maar. Ja. Nou, dat stuur van God in de politiek is een wichtig stuur. Dat zal Griff dus jong nog wel eens ter sprake komen. En om een beter beeld van jou te krijgen... weet ik ook hele oren dingen. Liek als jouw muzikale voorkeur... Ja. En zelfs daar komt het ik alweer wat in waarom, had ik het idee. Want de Matthäus Passion staat erop. Ja. Nou is dat in je van mijn favoriete stikken zelf. Dus ik ben er alleen nog maar blij om. Maar het is ik weer net van de hand lezen. Dat relatief jonge meisjes voor dadelijk zitten. Gooi de Matthäus Passion er maar even in. Ja, dat kan ik me voorstellen. Maar ik hou heel erg van klassieke muziek. En als famke speel ik dwarsfluit. En ik woon naar het conservatorium. Dat wie mijn leven helemaal. Dus muziek wie mijn lust in mijn leven. En toen leerde ik mijn man kennen. En toen kon ik zelf de Matthäus nog net. Maar hij wel. Hij hier als jonkje er ook altijd in zong. En dus hij liet mij dat jaren. En toen zei ik, god, dat is mooie muziek. En dus uw eerste afspraakje te jaren... dat wie naar de Matthäus Passion in de Boswaard, in de Tjerken. Doe maar. En dat vond ik fantastisch. Dus zij is mijn liefde voor de Matthäus gegroeid eigenlijk. Goh. Ja. Goh, dat je van een eerste date praat om te keren naar de Matthäus te keren. Maar, dat is wel apart. Dat lijkt mij wel vrij uniek. Ja. Maar desalniettemin, het is inderdaad prachtige muziek. En de Matthäus Passion, dat wordt Rijn heel hoorlijk ook. Het is misschien net zo'n heel goed idee om te bezieken daar een heel groot pad van te draaien. Maar wel even een indruk. Dus een stukje wat jerven. Wist dat u de holle? Want het zit op een Ja, dat is een recitatief en een aria. Er had ons allen wohlgetaan en aus Liebe wil mijn heiland sterven. En dat is een stukje dat Pilatus moet kiezen tussen Barabbas of Jezus, die kruisigd worden had. En dit gaat erover van waarom Jezus, want hij had niks die alleen nog maar goede dingen. En voor mij is dat wel de essentie van Milio en ook de essentie van de Matthäus. Eigenlijk gaat de Matthäus daarover. Ihr triebt die
prachtig hier. Muziek uit de Matthäus Passion, we draaien het net samen bij Omroep Friesland. Dat had een reden, dat begreep je. De reden is dat Anja Haga, listloeker van de ChristenUnie, graag Jerwel. Zij is een urenlang te gast in het programma Jongpraters. Dat we alle werkdagen in Orient naar de verkiezingsmeidje mee. Een listloeker van een provinciale partij dus. Het is bijna heiligschennis, had ik het idee dat ik nou gewoon begin te praten, wils die Matthäus Passion nog lang net klaar is. Ja. Dit is wel een beetje een trage uitviering, vond ik. Ja, dat is een trage uitviering. Hij is heel oud. Van een plaat en die had ze op cd zet van Gardner. En ik vind het heel mooi. Maar dat komt misschien ook omdat... Ja, wat ik kreeg vertellen van... Ik werd verliefd op de Matthäus Passion, steeds maar. En toen had ik mijn vriendinnetje in Grains in de muziekhandel daar al je cd's beluisteren. En toen voel ik deze het mooist. Ja, en die had je dan Gries draait. En dat is hem dan, hè? Zo mag het klinken. Zo mag het klinken. Ja. En het is in Wurg... binnen uitvoeringen vaak volle snelle. Ja. En dan kijk ik wel een snelle uitvoering van deze, maar dan hier is de tekst ook heel belangrijk. En die komt dan minder tot zijn rug, vind ik. Dus ik vind bij dit stukje dat langzame wel mooi. Ja. Je zei net even hoe muziek hier van als famke speel ik fluit. Ja. Daar meid ik het op dat je dat nog net meer door. Nou, ik kan mijn fluit nog wel. En juist had ik toevallig nog in het kerken spelen, maar dat is meer een toevalstreffer. Net zo, ja, vanwege tiert had ik er echt net zoveel tiert meer voor. Dat vind ik wel jammer. Dus Ja, maar dat je passie is, dan maakt het dat net uit. Dan wil je dat. Ja, maar politiek is echt mijn passie. En dat had nou voorrang. En muziek, ja, dat doe ik echt heel graag. Ik zou echt wel weer in orkesten spelen willen. Maar dan mag je wel echt van gaan. Dan mag je echt oefenen. Je mag dat wel bijhouden. En voor mij is het dan of ik doe het goed, of ik doe het net. En je kan net heel in een orkest en heel voorbereid komen. Dat kan echt net. Dus ik ga zijn, dan zet ik dat nou even op de achtergrond en dat komt later weer. Oké, we doen even de skiertnis in. Wij delen net al in de liefde van de Matthäus Passion, maar ik nog eens het plak dat waar wij komen, is beter plak. Ik kom van Dokkum en ik. En toch kennen wij hem maar net persoonlijk. Ik ben er net geboren. Oké, nee. maar wel net hikken, maar wel Tijn. Echt net, nee. Ik ben in Drachten geboren en getogen. Oké, trotse Dokkumers zag ik op jouw Ja, ik vind Twitter-account. Dokkum geweldig. Ja, het is echt een heel mooi stadje. En wij wenen daar maar heel veel plezier. Ja, en de meesten heel leuk. En ik vind het gewoon super. Je bent er actief in de PKN-kerken. Ja. Is dat een logische combinatie, actief voor de ChristenUnie en in de kerken? Ja, ik denk dat de meeste mensen bij de ChristenUnie wel een gemeente HWS actief ben. Of in ieder geval wat mij geloof. Hadden je wat meer als de oor qua kerkenactiviteit. En dat moet iedereen zelf natuurlijk uitzieken. En voor mij, ik ben verder... Ik ga gewoon s'nachts naar het kerken. Dat is voor mij belangrijk. En ik zit bij een groeigroep en een gespreksgroep. En een groeigroep? Een groeigroep. Dan praat je mij waarover geloof en dan groei je in geloof. Ja. En ja, dat is heel fijn. Dat is meer privé, steeds maar. En is dat bij de breileppel thuis al ingetten? Het Leeuwen. Ja? Ja, mijn ouders zijn christelijk, dus die huis is christelijk opgevoed. Maar... 2 keer snijden naar kerken? Vroeger wie dat 2 keer snijden, ja, dat is tegenwoordig net meer zo. Maar kom je toen als jongere naar kerk omdat het mast? Of ik al omdat je het leuk vond? Ik ga altijd lood. En als tiener ga je wat meer je vragen. Dan denk je, hoe zit het eigenlijk? Vind ik dat ek? En je zei ze dat al je wel, maar wat vind ik nou eigenlijk? Dus dan ga ik zelf wat op onderzoek uit. En ga ik studeren in Grains. Wat studeerde je? Algemeen taalwetenschap heb ik gestudeerd. En toen had ik wel op een gegeven moment echt de keuze maken. Ja, ik loof het echt. En dit is echt, dit is gewoon wierhiet. Ja. Oké, dit is net een programma dat specifiek op Johan gaat. Maar dat is wel natuurlijk een wichtige link had ik met het politieke werk. En de drijfveer die daarin had, vind ik het wel relevant om het er even over te hebben. Maar algemene taalwetenschappen? Ja, algemene taalwetenschap eigenlijk hoe mensen een taal leren en hoe dat in de hersens. Maar heb je dan een beroepsprofiel al in de achtergrond van letter dat ik Rut win, wil ik dat doen? Nee, wat ik zei, ik wil conservatorium en ik had toen, toen ik examen die voor het conservatorium, toen ben ik daar begonnen. Maar toen had ik al mijn twijfels van, ik weet net of de muziek wel mijn tak ons wezen maat. Ik denk, ik word 2 studies doen en toen ben ik Spaans gaan studeren en dat wie het net. En de algemene taalwetenschap wie een bovenbouwstudie. En toen ben ik satrollen eigenlijk. Toen dacht ik, dit is heel interessant. Een beetje medisch wie dat. Ja. Medisch? Ja, medisch. Ja, het meeste denk van, dan weet je alles van taal. Maar eigenlijk gaat het vol meer hoe taalvermogen, hoe leer je taal, hoe zit dat in de hersens, wat gebeurt er als je bijvoorbeeld een beroerte hoorn haalt of een auto-ongeluk of zo, een hersenletsel. En wat gaat er dan mis?
Dus ik kijk hier in het ziekenhuis werken, ja. Oh, wat interessant. Ja, heel interessant. Ja. Heel boeiend werk, absoluut. Maar toch lukt de politiek zo? Ja, nou ooit, ik weet nog dat als op de middelbare school, toen kwam van die jongere partijen los. En toen dacht ik, die politiek, dat is wel heel interessant. Ooit ging ik politiek in, maar ik denk eerst maar gewoon werken. Je moet ook gewoon werkervaring uit, want de politiek in altijd nog wel. En uiteindelijk is het nog zo rond, maar ik een heel tijd had ik niks met politiek, want ik wist echt net welke partij. En ik ging dat nog net gelijk. En toen de ChristenUnie ontstond, dat wie in 2000, toen dacht ik, dat is een algemeen christelijke partij. Dat vind ik wel, misschien is dat wel wat. Ja, want ik dacht correct van ChristenUnie is een relatief jonge partij. Relatief, een paar keer wordt wat ouder. Dus dan mag je dat al je wel even goed in, als relatief beschouwen. Maar daarvoor is dan RPF en GPV, als ik me goed herinner. De vrijgemaakte taxis, maar en de wat meer reformatorische. Wij viel de studie het beste thuis? Wij gaan hier van beide. Oh. Nee, de wie geen politieke partij waar ik mij thuis vielde. Ik zocht een christelijke partij in de brede CDA zin. eerder. Ja, voel ik vaag. Ik hies iets van, dat is net uitgesproken genoeg. Meer breed religieus. En ik voel het vaag. En andere partijen voel ik te verzuild. Dus daar viel ik me ook net bij thuis. Dus ik hier helemaal geen politieke partij. Dus weer zegen dat de ChristenUnie er kwam. Toen dacht ik, misschien is dat wel wat. Maar dan moet het wel echt breed christelijk wezen en net verzuild van in het cirkellijn of wat dan ook. Dus ik had het eerst eens even onderzocht. En toen ben ik in 2003, denk ik, 2003 zat West lidbaan. En dat was bij een soort politieke partij, als je twee keer naar een vergadering ging door het Rijk in de moeder jeppen, dan kom je al haast op een list. Wie dat bij de ChristenUnie ik zag? Dan weet je wel, ja. De eerste keer wie ik, toen wie Tineke Huizen ga, tweede keer in mijn lid. En die houdt een praat hier in Friesland. En ik dacht, interessant, dat wil ik wel eens jaren. Dus ik ga erin en ik kom maar hier in gesprek van het bestuur in Leeuwarden. Nou ja, ik wist zit ik in het bestuur in Leeuwarden. Dus, zij is het wel begonnen, dat klopt, ja. Dus je plak bevochten terug je gewoon te presenteren? Ja, de wijze. En als je dan ben je eerst bestuurslid en toen ben ik eens campagneleider waan. En je leert wat zien wat je kent en dan rol je ze trots eens maar. Zo is dat hier. Maar wil jij van verschillende politieke partijen, dan is er een soort talentenklasje of zo? En die krijgen dan allerhande trainingen en zo. Dat bij de ChristenUnie ik zeg? Ja, dat is wel zo, maar zo is het bij mij net geen eigenlijk. Op een gegeven moment vregen ze van, was je op de lijst voor de steden? En toen hier kreeg ik naar je baan, dus daar had ik dat wat aanhouden. En toen ben ik uiteindelijk wel commissielid waan, maar dat wie pas in het eind van die stedenperiode. En en toen werd ik stedenlid omdat Sikkel Bosma werd wethouder in de Dongeredeel. En die wie stedenlid, dus die gaat eruit. En toen scoorde ik trouw in 2010. Nou ja, in 2011 in de verkiezingen. En toen stiek ik op nummer 2. Dus toen ben ik weer terug hier als stedenlid. Dus het is meer zo rond eigenlijk toen. Ja. De ChristenUnie als partij. Nou heb ik van de week geleerd van orenpolitici dat het heel ouderwets is om in links en rechts te denken. Maar ja, je wilde toch een partij ergens een beetje in dat politieke spectrum een plakje aan. Waar maken we dan met de ChristenUnie eigenlijk wezen? Ter linkerzijde? Josje al een beetje moeilijk. Dus alsof het... Misschien wel omdat het voor mij wat onduidelijk is. Dat ik denk van in milieu en dwarsomheid, dan zit ze duidelijk aan de linkerkant, hoek net niet te vregen. Maar op oren zaken, dan gaat het misschien weer wat behoudender bij de ChristenUnie. Dus dan is voor mij wat diffuus werk nou krijg wezen, maat. Nou, ik denk dat wij heel duidelijk een middenpartij zijn. We hebben op, als je het houdt dwarsomheid, echt goed met de ieder omgaan met de beesten. Dat wij dat heel belangrijk vinden. Dus als je dat links vindt, rentmeesterschap. En als je dat links vindt, dan vind je het links. Maar wij vinden ook het sociale aspect om je naar de meesken. Dus je naaste lief hebben als jezelf. Dat is een belangrijk christelijke uitgangspunt. Dat is voor u heel belangrijk. Nou ja, dat kun je dan ook wel links benemen als het om je naar meesken is. Maar we zeggen ook van je moet iedereen in zijn kracht zetten. En eigenlijk is het mooiste als iedereen werk had. En iedereen zijn eigen verantwoordelijkheid neemt in het leven. En dat is misschien ook wel weer rugs. Dat net alleen de oerhiet alles regelt. Ja. Maar dat mensen ik zelf verantwoordelijk ben voor hun leven. En misschien mag je dat rugs nemen, dan kom je op midden uit. Ja. Toch zou ik, als ik een principiële partij wie, en dat ben je, dan zou ik er vast net een middenpartij neemt willen wollen. Nou ja, ik vind het gaat om de standpunten. Een beetje van dit en een beetje van dat. En een principieel budget van dit is uw koers. En daar wieken we dus ik net van af. Want dat is uw injoon terug uw eftergrond. Ja. En ik denk dat wij die koers heel duidelijk hebben. Want wij hebben gewoon een heel duidelijke christelijke koers.
En misschien is dat wel net in links en rechts te midden, omdat het gewoon heel eigen lood is. Want wij zeggen, als je God leeft boven alles en daarnaast als jezelf. En als je dat als uitgangspunt neemt, en iedereen zou dat doen, dan zou er net in je boet in de boord vallen. Want dan zit iedereen naar een waarom. Dan doe je net alleen wat goeds voor jezelf, dan doe je ook wat goeds voor die oor. Ja. En dan zou de maatschappij er mooi uitzien. Maar mevrouw Hagen, met alle respect, wie het maar zo makkelijk? Want ik ken christenen die vielen haar onlutsen tot christenen voor het socialisme. Die zitten aan die kant van het spectrum. En ik ken christelijke mensen die Wikileaks bij de SGP had thuis vielen. Die zitten helemaal aan de rechterkant van het spectrum. Dus kennelijk is het net zo dat als je christen bent, dat je in een bepaalde richting uit wil. Dan kent het nog alle kanten niet. Ik denk dat wat wij als christenen mijn wel gemeen hebben, is wel wat ik sinds maar steeds van God leef haar boven alles, nice als jezelf. Dat uitgangspunt, dat door christenen deeld wordt. En ik vind zelf echt dat we als christenen ons verenigje matten en maaien waar een sterk lood laten jaren. In plaats van dat we versnipperd in al je partijen. Want dan jest er nooit meer wat van. Waarom? Want dan is het net makkelijk om daar je christelijke lood jaren te laten. Dus dan is het fot. En dus met die christenen kan ik heel goed over geloof praten, vinden waar ik. Maar ik kies ervoor om dat heel duidelijk in een christelijke partij te doen, zodat het geloof ook heel helder is. Wat je zei, zodat het helder wezen moet. Nou, dat kan al je bijen was zitten in en dat ik heel helder verkondig je. En net al je versnipperd ben. Mozart, zit er even over? Ja, dat is goed. Want allereerst hebben we even wat van Jerry litten. Ik dus uit de klassieke hoek, maar dat ging je al even uitleggen waar dat van kwam. Waarom Mozart? Ik vind Mozart echt prachtige muziek. En ik hou heel erg van Bach, maar ik hou ook heel erg van Mozart. En ik ga voor het stukje kozen, dat is de openingslied, is op openingsmuziek van de film Amadeus. En ik vind het een prachtige film. Dat wist Mozart nog net, hè? Nee, dat wist Mozart net, maar hij had het wel mooi gecomponeerd. En dat is een heel energiek stuk. En dat jouwt gelijk in die film, echt de sfeer. En ik werd helemaal grepen door die film. Als famke toen dat is maar op televisie, wie in eind jaren 80, wie dat. En toen dacht ik, Mozart is echt geweldig. En ik heb dus een scriptje schreeuwen en echt zo'n wonderkind in de muziek. En dat sprutst mij helemaal tot de verbeelding, zeg maar. Het is ook wat een langer stuk wat we net helemaal draaien? Of ken het bij deze nog wel? Ja, deze is ik zoom maar heel wij voor draaien. Nou, laten we afpraten dat jou wanneer het voor het heel maat is, zodat wij daar geen lelijke brieven van krijgen. Is prima. Maar dan begint het nou en het jet Allegro con brio.
net vol slijn, maar lang genoeg om een indruk te krijgen van de energieke muziek van Mozart. Dat draaien we op muziek van Anja Haga. Dit is van de ChristenUnie voor de Steerteverkiezings. 18 maart is het Safir. Een mooie onleiding om eens even de tijd te nemen om te praten over allerlei zaken dat Anja Haga als listloeker in de politiek mee dwaande is, maar waar ik persoonlijk mee dwaande is. Onderdeel in het programma is ik associëren. Ik heb 24 willekeurige namen, begrippen op een ritje zet bij het verziek van jou om erop te reageren. En ik heb dadelijk, als dat klaar is, als er onleiding voor is, nog wel even op een peer weer omkomen. Ik zal in straftempo aan jou voorlezen. Garnale visserij. Zwierwerk. De wolf. Prachtig. Vlieloon. Ik prachtig. Aaiziekje. Een moeilijk onderwerp. PVV. Onrespectvol. Zinnenenergie. Belangrijk. Tialf. Duur. ISIS. Verschrikkelijk. .FRL. ChristenUnie.FRL. Vert Kronen. Goeie burgemeester. Thuiswarg. Ja, belangrijk. Funda. Ja, daar zag ik mijn hoest van. Parijs-Nice. Geen idee. Zwemles. Heel belangrijk. Arriva. Echt heel belangrijk. Coffeeshops. Levenet. Feyenoord. Ajax. Netanyahu. Ja, Joden. Wifi. Kunnen we net meer zonder. Theater. Ja, mooi. Prachtig toneel. Gasborings. Levenet. Boer zoekt vrouw. Leuk. Beert Boeloe. Ken ik net zo goed. Keepsnijn. Levenet. Jort Kelder. Aardige man. Min 24. Waar wil je wel graag even op komen? Mag ik ze er even bij, hè? ik toch Tialf. Tialf is misschien een Arriva, maar vind ik belangrijk. Nou, is het maar. Doe maar. Tialf, nou misschien is Tialf wel... dat is een belangrijk onderwerp, omdat het gaat meestal aan. Alle Friesen zeggen, ja, Tialf. En Tialf, dat moet komen. En we vinden reedrieden belangrijk. En dat vind ik ook. En dat vind ik ChristenUnie ook. Maar Tialf is gewoon echt een beetje een pineholle dossier. Omdat er moest wat gebeuren, er moet een Tialf komen. Nou, komt dat ook. Ik voel correct zeggen, dat is toch clear, dat besluit is toch naam. Dat besluit is naam, maar ja, er is wel volle betiezing om geweest. Dat zo... eerst moest het 24 miljoen vanuit de provincie, toen 100 en toen 80 en toen 50. En heel veel onduidelijkheid, maar die beauty contest, Zoetermeer en Almere. En nou ja, weer heel veel gedoe. En uiteindelijk is er een besluitnaam. En hij hem stemt? Ja, wij hebben uiteindelijk stemt omdat het te volle yield. De provincie, ze is eigenlijk een blanco cheque uitschreeuwen had van... dat de provincie opdraait voor alle kosten. En te volle risico's binnen, want... het bedrijfsleven en Driek. Als Christus zijn we de helft, kind door de provincie betaald worden. En de oren helft door het bedrijfsleven en Driek. Maar dat geldt wie net. En de provincie had toch zijn, dan doen we het al. Dus dan betaal je het aan ze helemaal. Maar als het aan ze uitrint en die kans besteedt dat voor het iets van vertraging in de bouw. Dan ben je een heel reedrietseizoen kwijt. Dan mis je ook alle inkomsten. Waar draait hij voor op? Ook de provincie. En dat ben heel veel belasting. Het gaat om tientallen miljoenen. En dan denken wij, ja, in deze tijd van... bezuinigingen ook, dat er de keer zo volle dingen van dat yield. En dan kunnen we bijvoorbeeld maar te bezuinigd worden op de discriminatiepreventie en op belangenbehartiging in de zorg. Dat wil het college dan bezuinigen, terwijl dat maar om tonnen gaat. En tientallen miljoenen gaan we mijn blanco cheque voor te schreeuwen. Toen zijn we, dat vinden wij geen goed idee. Wel een IT-af, maar dat van minder yield. Hij daar kritiek op kreeg vanuit de achterban, dat mensen zeiden van kom op. Tialf het jet bij Friesland. En wat mij is al niet best waan om dat stadion met capaciteit op wereldniveau voor de rieders te behouden voor de provincie. Nee, we hadden geen kritiek op gewoon, omdat wij ex-zezen Tialf mat een kwaliteitsstadion blouwen, op wereldniveau maaidwaan blouwen. Dat vinden wij ook. Maar dat kan ook maar vernieuwbouw, waarbij je zezen 34 miljoen voor de provincie en 34 miljoen voor de externe partijen. Dat wie uw voorstel. Dat heb ik inzien, dat had het net hellen. En daarom hebben we het gestemd. Dus wij zijn zeker van Tialf, maar net zien elke prijs. En mijn achterban, ik krijg juist mails dat ze van...
waarom had er zo volle heel net hier af. Dus Oké. mensen hadden juist wel wat vragen bij. Ja. Nou, dat andere dossier, het IBM 4. Ja. Nou ja, daar hebben we jou in de media ook wel geregeld hoe je het. Dat het nou de trein of de bus weer. Beide, ja. Waarom is dat zo'n issue? Nou, ik vind IBM 4 is gewoon heel belangrijk. Want een regio wat net goed bereikbaar is... dat is een regio waar bedrijven zich net vestigen willen, waar mensen net wonen en werken willen. Dus het is een voorwaarde voor een leefbaar gebied. En daarom maak ik me zo hut voor dat IBM 4. Maar je riet in een Audi A3, zeg ik je in de kranten van de morgen. Wij hebben een auto. En ik heb een OV-chipkaart. Oké, ja, nee, je hoeft je net te verdienen hier of zo. Nee, maar sinds... Voor iemand die in zo'n mooi... Ja, auto, ik maak hier reclame met je. Maar die in zo'n auto riet, die zit toch in die auto en net in de trein? Nou ja, in Dokkum riet je een trein, dus ik zit wel matten. Er komt wel een bus, zou ik begrijpen. Er komt een bus. En, maar dan mag je net in zitten willen. Jawel, waar het kind pak ik die bus, maar die riet net zo volle dat ik jongens altijd thuis kom in. En die bus van uw Dokkum riet ik net alle kanten op. Dus ja, je moet als politicus oeral wezen en dat red ik net mee. Maar dat geldt niet alleen voor jou, je geldt voor een heel soort oormeesken. Ja. Dus IBM 4 is leuk, maar studenten en hier en daar nog eens misschien wat oudere mensen en zij die haar geen auto permitteren kennen. Ja, voor die groepen is... nou, dat denk ik net. En volle mensen die het echt zien dat het belangrijk is dat we mijn waar goed maar de ier omgaan en minder fossiele brandstoffen gebruiken. Dan kies je echt bewust voor OV. Jawel, maar dat je dan jongens vergaarden die willen in jou en je maakt dan bij de dakken. Waarom dan? Ja, dan maak je soms met de auto. Ja, dat is ik zo. En met je sluit het oor net uit. Je kan echt in voor maximaal goed OV. En daar zet ik mijn vriend. En er valt nog heel veel in te verbeteren. En dat zal ik dwan blijven. En daarna is het direct natuurlijk gewoon wegen blijven met auto's. Ik bedoel, die schaffen we net al. Dat is onzin. Want dat is echt fantastisch. Ik bedoel, dat heb je echt nodig. Dat is echt goede bereikbaarheid. Zwemles vond je ook heel belangrijk, hè? Ja, dat is heel belangrijk. Als je nou dat bandjes verdrinken. We hebben volle wetter. Dus als Ben net zwemmen kan, ja, dat is wel een risico. Is het een provinciale taak om te zorgen dat alle bands zwemles krijgen? Nee. Dat is gewoon de gemeentes die gaan daarover. Dus maar daarmee vind ik het nog wel heel belangrijk. Maar je kent zonder enige consequentie erop. Ik vind het belangrijk, want ik hoef het net te betalen. Nou ja, jou vreeg je mij een associatie bij het WUT. Dus dan zeg ik, dat vind ik heel belangrijk. Nee, maar dan ben ik politieke partijen die hadden dat zelfs in hun pamfletten staan voor de provinciale verkiezing. Zwemles voor alle banden. Ja, dat hebben wij net in het verkiezingsprogramma staan. Omdat dat echt een iets is waar gemeentes zo in. En je bent heel correct in de scheidslijn van wat is wel en wat is net provinciale taak. Nou, wij proberen wel te zien inderdaad waar leidt die grens. En dat is echt net altijd zo zwart-wit. Dus in die zin zeggen wij bijvoorbeeld wel, als het gaat om opvang van vluchtelingen. Ja. En dan, maar wij daar wel voor die meesten staan en zorg je dat het goed geregeld is. Maar dan altijd onvullend op wat gemeenten al doen. Dus wij nemen die taak net oer. Gemeenten doen wat ze dwam hadden. Maar als dat nou misrint, en dus je meesting op steden, gewoon gezinnen mij ben, dan zeggen wij net als ChristenUnie, ja sorry dan mag je maar vannacht boeten slepen, want het is uw zaak net. Nee, maar goed, hele geleerde mensen gaan nijtocht over van wat past nou het beste als taak bij al die verschillende bestuurslagen. Want het is natuurlijk onzin van men dat men en op gemeentelijk en op provinciaal en op Tweede Kamerniveau met ontwikkelingssamenwerking dwaande weer. Laten we nou alsjeblieft even afbaken. Wat is de taak voor het ene niveau en wat voor het andere? Ja. Maar je grieën me dat af en een beetje tussendoor begreep ik dus. Nee, dat is natuurlijk net zo. Want ik denk dat het goed is dat die taken verdeeld zijn. Maar zoals bijvoorbeeld bij de preventies, dus dat is wettelijke taken. Hè, rond verkeer en vervoer, dat zijn echt wettelijke taken. Ja. Maar haast echt gewoon autonoom beleid, autonoom yield, die is het inzettenkist. En in de provinciewet, die zei wat de provincie dwang in, stiet echt dat de provincies die rond te halen om dat te dwan. En die rond te kunnen invullen zoals je willen. Nou, Friesland zei we willen culturele haatstad. Dat is een keuze die je maakt zien als provincie. En zo zeggen wij als ChristenUnie, wij vinden bijvoorbeeld dat meestenhandel ompakt worden mat. En dat is een groot probleem. Dat is een gemeentelijke taak. Dat moet het erg blijven. Maar het is echt een gemeenteoverschrijdende taak. Het is regionaal. Dat moet je echt in regionaal verband ompakken. Wij dat kind in de provincie een rol spelen. Ja. Nou ja, dan pakken wij dat op. Dus echt als het om regio-brede zaken gaan, dan komt de provincie in beeld wat u betreft. Dus net bij alles. Je broekenoot werd meestgehandeld en dat herinnert mij erom dat ik in het stukje zat dat Van der Molen in Friesland kiest. Zie in de krant het portretje van jou. Ik als een soort opmaatje naar dit beteer. Janneke in de prostitutie, dat je dat een wichtig televisieprogramma vindt. Ja. Want?
Nou, zij had een hele mooie documentaire maken, vrouwdelig oer. Hoe is dat nou werkelijk in Nederland met de prostitutie? Dat we heel lang zijn van, die vrouwen willen dat zelf en ze binnen ondernemers. Maar de werkelijkheid is, en dat had zij echt goed in beeld gebracht, is dat 84% van de vrouwen die daar zitten, dat ze in hun wil zitten en gewoon als een slaaf misbruikt worden elke dag. En wij als Nederlanders leven dus in een omjouwing met mensen die als slaaf gebruikt worden. En ik vind het onbestaanbaar dat we dat gewoon gebeuren lieten. En zij had dat in kaart gebracht. Heel gewoon professioneel, met de mensen praat, met de pooiers praat, met klanten praat. En een goed beeld schetst hoe het is. Dus dan weet je hoe het zit. Nou weet je hoe het zit. En je bent politica. En je zorgt dus dat er wat scheef zit. En dan moet je dat oplossen. Hoe? Prostitutie verbieden? Mensenhandelvrije provincie, zeggen wij. En dat betekent dat wij willen dat die ketenhandel, de keten in aanpak van de prostitutie, dat we dat volle beter nog moeten regelen. En er moet meer geld in. En dan kan ik geen rol in spelen. Prostitutie verbieden. Nou, wat mij betreft zou dat verboden worden, maaien. Want het zal net zo makkelijk gaan. We gaan wel op het Tweede Kamerniveau, Gert-Jan Segers, een strafbaarstelling voor klanten is maar die een vrouw beziek je waarvan ze een keer vermoeden dat ze slachtoffer is, dan is een klant strafbaar. Dat is een initiatiefvoorstel die je nog net tot de Tweede Kamer kwam. Dat mag nog gebeuren. Maar dat is een eerste stap naar een algeheel verbod wat u betreft. De vraag is zelf wat dat het probleem oplost. De vraag is of prostitutie dat nou voor een pad in een maar zichtbaar circuit hem afspeelt, waarbij ik op het merk van medische voorzorgsmaatregelen van alles en nog wat regelen worden ken, dat je ongeveer weet wat er gebeurt. Als het helemaal in het geniep hem afspeelt en je had er geen zicht meer op, rijd je dat ik weet. Is dat wel würdig? Ik vind dat een hele rare redenatie, want je zegt bij als er sprake is van diefstal, zeg je ook net, ja, de meesten die bestel je nou eenmaal. Nou ja, wist wat? Dan maak je we ondernemen. We schreeuwen die dieven in bij de Kamer van Koophandel. En dan kunnen we legaliseren dat ze inbreken. Dat is natuurlijk onzin. Als ik gewoon misstanden binden, maar je zegt dat kind net en dat pakken we aan. En in Zweden hadden ze die dat pooienverbod wel insteld. En is die meeskenhandel op het meest lege niveau. Terwijl in Nederland is het een van de landen waar het ergst is. Dat vind ik beschamend in een ontwikkeld land als u is, dat we dat gebeuren laten. Coffeeshops, ik meen dat je zei, leven net. Maar dat klonk nog net zo heel streng. Dat betekent van, nou ja, ik gedoog ze wel. Nou, ze worden nou gedoogd. Van u hoeft dat gedogen net. Dus want leven ik geen coffeeshops. Leven geen coffeeshops. Dicht met spul. Ja. Als ik rust niet nu fascisten hier, dan gong ze dicht. Ja, dan gong ze dicht. En als dat dan, nou ja. Nou, dat is hetzelfde verhaal. Dat als je iets zegt dat is slecht voor mensen. Mensen die wietgehalte is wat zinwurig in de jointjes zitten, dat is behoorlijk heeg. En dat blijkt echt invloed te hebben op mensen. Ik jerk van mensen uit de GGZ dat jongeren die dat broeken, dat het echt wezenlijk verhoringen ombrengt in de hersens. We troffen op mensen meer kans op psychoses en alles. En dat wordt onderschat. Dat laten we ook gebeuren. Denk ik, ja, iets wat net goed is, maar je net willen. Kreeg als wat we zeggen inderdaad van we laten echt net dus meestal een inbraak plegen of een onvermeerdje en steeds weg net van ja, dat gebeurt nou iemand dat een onvermeerd had. Nou ja, dan laten we dat maar gedogen, want ooit gaat het zich in het criminele circuit afspelen. Dat ben van die rare redenaties. Iets kan wel of iets kan net. En dit is gewoon net goed voor mensen, dan moet je het net willen. Principieel. Dat is principieel, ja. Ja, nu is het een coalitieland. Dus je kan eigenlijk alleen nog maar regeren en dat geldt ook op provinciaal niveau. Wat je geerwerk je mee horen. Ja. Dus dan mag ik wel eens wetter bij de wind waan. En dat is lastig, mijn principes. Ja, dat jet erbij. En soms mag je dan zeggen, oké, wij krijgen toch dingen van waar. Misschien net helemaal wat je willen, maar wel een stapje in de goede richting. Ja, dat is politiek, dat jet erbij. Ja. Maar ik bedoel, je kan ik zitten van bepaalde principes die ben net onderhandelbaar. Ik zeg dat je voor de coalitie elke niet in de beneming lid willen, met uitzondering van de PVV. Ja, omdat de PVV heel duidelijk de godsdienstvrijheid ter discussie stelt. Zij willen moskees verbieden, maar ze hebben ook dat ritueel slachten bijvoorbeeld, dat net meer kan. Dat zijn dingen, dan kom je aan geloofsvrijheid. En voor u is natuurlijk godsdienstvrijheid heel belangrijk. Net alleen nog voor u als christenen, maar voor alle geloven. Die moeten de vrijheid houden om hun geloof te beleren. En bij de PVV zit dat onder druk. Dus ben zij voor u net een beoogde coalitiepartner. Zullen we nog even naar Bach?
Ja, want daar zit ik nog een kantate op een list die je graag jaren wonen. Ja, een kantate van Bach. Aus der Tiefe ruf ich Herr zu dir. En dat is wel een hele trieste kantate. Ik ben een heel vrolijk meisje. Dus maar muziek is vaak zo. Hoe triester het onderwerp, hoe mooier de muziek. Hè? Dus bij Bach zeker zo. Ja, bij Bach is dat deze muziek... Ja, als ik echt dicht bij mezelf komen wil... dan is dit wel muziek wat daarbij is, ja. Deze prachtige kantate van Bach litten we ik verder van wat het is. Net omdat we het net mooi genoeg vinden. Maar ja, de tijd die brengt dus eigenlijk nou een beetje in het dilemma van litten we al die mooie muziek jaren. Of wil we het nog even over haar. En in oerlees met jou zijn we bijvoorbeeld nog even over haar. Ja. Want het klokje is, maar wij gehoorzaam aan wezen. Dat tikt mooi naar 8 uur terug. En we wilden nog wel even haar oer Dremen van Friesland. De omroep had de Friesen oproepen om zo vol mogelijk haar eigen persoonlijke dromen van Friesland, voor de toekomst van Friesland, welke komt met het uit onder woorden te brengen. Die stromen trouwens, ik ben heel wies mee. Maar we vregen ik de politici naar haar dromen van Friesland. Hoe sjoggen jouw dromen eruit? Nou, ik zie als ik in de ideale situatie in een droom van Friesland dat elk meest mij telt. Dus dat er geen meesten tussen wal en skip vallen. Dat er zorg dichtbij is, dus voldoende streekziekenhuizen bijvoorbeeld. Dat we de Sionsberg horen, dat we de ziekenhuizen in Ljout, Jervin, Drachten, Snits, dat we die horen. Dat er vluchtelingen, dat die net op stritten komen te staan, dat die een goed plakje hebben, dat er geen meestenhandel meer is. Dat ben echt dromen wat ik heel erg op hoop. Maar ook dat er nog werk is voor iedereen. Echt voor iedereen, maar dan ook voor mensen die nou langdurig al uit het werk binnen, jongeren, mensen met een handicap, dat die ook werk vinden kunnen. En ik hoop ook dat wij zijn in Friesland echt volledig dwarsvrije energie broeken en geen fossiele brandstoffen meer nodig gaan. Dat zou echt een droom wezen dat we daarvan los zijn. Klinkt super wat paradijselijk, zat je het omschreeuwen. Ja, maar je moet er wel ergens ideaal aan deel zetten, want daar ga je dan voor. En als je daar maar een stukje van helpt, ben je altijd nog verder dan als je geen droom had, denk ik dan maar. Ja, maar dat paradijs op aarde bestaat net. Nee. Weet je wel als geen hoor, zoek haast is. Dus ja, je kan er wel naar streven, maar het betekent misschien ook wel dat je keuzes maakt en dat het in je net kennen en het horen dan misschien wel. Ja, maar ik denk dat ik de dingen die ik nou steeds wel ken. Ik kan niks zijn wat onmogelijk is. Nou, ze dus hoe al die punten in de provincie waar jou vinden dat ziekenhuiszorg geweest had. Daar neem je de Sionsberg ik bij. Ja.
En ze is maar die trostat die ze nou maken ha. Dat is natuurlijk net een ziekenhuis als het in het verliezen wie. Maar het is wel een vorm van zorg. En ik denk dat dat goed is dat dat nou zo is. En ik hoop wel echt dat dat bloot. Maar is het net beter dat je zit van lid te concentreren op 2 plakken in Friesland en dan ik echt goed. En net op 4 of 5 plakken en dan een beetje er, vooruit te maken. Nee, want je kind Ljout is natuurlijk een heel oor ziekenhuis nou. Het is een topklinisch ziekenhuis waar echt ingewikkelde operaties gebeuren. Waar gewoon hele goede behandelingen zijn. Dat kist in Dokkum net krijgen. Dus als je dan kanker hebt, als het opereerd worden, dan is nou naar Ljout. En dat is prima. Daar kist goed behandeld worden. Maar voor gewoon onderzoek naar die zoeker en dingetjes die regelmatig was even hinnenmast, wat net heel ingewikkeld is, dat moet wel dan bijvoorbeeld in Dokkum kennen. Want het is van mensen die je wen je bijvoorbeeld in morgen af, weet ik volle wat. Als je dan elke keer in de Ljout maakt voor lietse dingetjes, dat is net handig. Dus je kan wel de zorg echt onderverdelen van wat doen we weer. En dat je toch een provinciale brede zorg houden. Dat is wat we willen. Ik in het rand van het openbaar vervoer, maar je misschien ook wel keuzes maatje. Hè? Want de buurtbus is eigenlijk net overal een groot succes om maar eens wat te nemen. Je wilt het ook wel graag dat ik het platteland ontsluiten is van mensen die het net door eigen vervier beschikken. Ja. Hoe komt dat in de toekomst? Met wat oerleert aan vrijwilligers? Ja, een combinatie. Ik denk een stukje zulde oerhiet dwan matten, want net alles is door vrijwilligers te dwan. Dus een basisinfrastructuur, qua OV, dat moet je als oerhiet gewoon goed regelen. Dus dat er gewoon een goed basisnet is. Want als dat het net is, dan kunnen die buurtbusjes echt nergens naar thuis is. Maar je moet een buurtbus, je moet naar een bus daar rijden, maar die moet die bus wel rijden. Dus een combinatie van beide. En als dwarpen steeds wij willen er zelf inzetten op dwan, ja, dan is dat alleen maar mooi. Maar nog 2 minuten om even wat bijzondere muziek te jaren als slot van dit programma. Ja. Wat is dat? Nou, dat is van Sela. Dat is een christelijke band, zeg maar. En dit stuk haar kozen omdat toen ik voor de tweede keer op de lijst toen werden we op podium beroepen en toen had het congres dit tassong. Waar het mij is in het lied van God zegen mij, is het God zegen hen, de wie toen te plekken. En ik vond het heel ontroerend. En lessen had ze dat dus wet zong als listloekers voor de steden. En ja, dat voel ik heel, ja, dat rekken mij echt. Dus ik denk, kan ik me indenken. Dat is het stik wat wijzen maakt, ja. Anja Haga, listloekers van de ChristenUnie, dank u wel. Graag dien.